Je wil niet iedereen lastigvallen. Dus vandaar. Ik heb niet veel familie en ja, dan ben je van je buren afhankelijk en dat wil je niet altijd. Goedemorgen. Adrie uit Hardingsveld-Giessendam is na een medische ingreep slechter been. Om toch bij haar afspraken te komen, rijdt ze sinds februari regelmatig mee in de auto van vrijwilliger Kobi van S, die namens ANWB-initiatief Automaatje hulpbehoevende dorpsgenoten rondrijdt. Ik hou van autorijden en ik vind het ook leuk om er voor mensen te zijn. Kobi maakte in de 3 jaar die zij als chauffeur bij Automaatje rondrijdt al 343 ritten. Gemiddeld twee keer in de week. Nou, vanmiddag heb ik dus nog weer een ritje en dan deze week niet meer omdat we nu even rust hebben. Maar ik heb bijna altijd iedere maandag iemand die ik ophaal in Papendrecht. Dat is een vast iets en dan komen er vaak nog 1 of 2 bij. Voor Kobi, die naast haar vrijwilligerswerkzaamheden bij Automaatje ook actief is in een lokaal kerkbestuur, is het een manier om zich na haar pensioen in te zetten voor de maatschappij. Dat mensen niet binnen hoeven te blijven, dat ze gewoon die mensen die minder mobiel zijn, dat ik die gewoon weer mee kan laten doen. Het initiatief van de ANWB is inmiddels in ruim een derde van de gemeenten in Nederland actief. Binnen onze streek rijden er in 6 gemeenten automaatjes rond. Zo kun je je laten ophalen in Ridderkerk, Papendrecht, Hendrik-Ido-Ambacht, Sliedrecht, Zwijndrecht en Hardingsveld-Giessendam. In die laatste gemeente wordt deze maand zelfs het 5-jarig jubileum van Automaatje gevierd. Het werkt als volgt. Een deelnemer geeft aan vervoer nodig te hebben. Deze wordt na een kennismakingsgesprek met een coördinator gematcht aan een vrijwillige bestuurder. En de deelnemer wordt daarna op aanvraag thuis opgehaald en weer afgezet. De deelnemer betaalt na afloop een kleine kilometervergoeding aan de bestuurder en de eventuele parkeerkosten. De ritjes worden voor van alles ingezet. Om naar de kapper te gaan, om hier naar de sporters te gaan. En naar mijn zus een keer te gaan. In Bovenhardingsveld woont hij. Naar de dokter. Ook naar de fysio in het begin. Ook mensen die geen lid zijn van de ANWB kunnen meedoen met Automaatje. Wel wordt verwacht dat de deelnemers minder mobiel zijn en buiten speciale vervoersregelingen vallen.